Ja, er zijn heel veel aanpassingen gekomen. Ik zie nog wel een Pietje daar zo met een beetje... Ja, maar dan heeft hij alleen het mutsje en de ogen. En dan hebben we hier nog een Piet, die hebben we dan goud gekleurd. Dus het is in elk geval op vele fronten aangepast. Het is wel een stuk minder Piet. Ja. Het feest endt zich nu ook veel meer op Sinterklaas. We hebben natuurlijk meerdere zaken gebeld in Limburg. Maar je merkt dat daar toch een beetje angst is om mee te werken, om iets te zeggen over die hele Pietendiscussie. Bang als men is dat er iets fout gaat en dan weer mensen staan te protesteren voor de winkels. Bij het bedrijf van Frans Vonke is dat in het verleden ook gebeurd. Dat vond ik een minder prettig moment, moet ik heel eerlijk zeggen. Heb ik eigenlijk als minder prettig ervaren. Maar men heeft een punt. Ja, dan faseer je de zwarte Piet van het verleden uit. En dan maak je dan een roetveegpiet van, of zoals de klant het wenst. Ik heb toen ook commentaar van klanten gekregen van, maar wij willen die Piet. Ik zeg, ja helaas, we hebben hem niet meer. Dit is het nieuwe normaal.